allemaal, welkom bij deze video van Fred Outdoor. In deze video gaan we het hebben over het kaartlezen, het navigeren met een kaart. De video is vrij droog van stof, oftewel vrij theoretisch. Dus zit je daar niet op te wachten, dan kun je nu wegklikken. En anders zou ik zeggen, pak een lekker bakkie en blijf lekker hangen. Oké, kaartlezen. Nou, kaartlezen is de basis van navigatie. En dit is niet altijd even eenvoudig om te doen. Maar als je jezelf hierin verdiept en dit een beetje onder de knie kan krijgen, dan zul je zien dat het navigeren je beter afgaat. Maar dit is echt een kwestie van heel vaak doen en beoefenen in de praktijk. Nou, wil je dit in de praktijk doen, dan dien je uiteraard te weten hoe je dit op de correcte wijze toepast. En dan ontkom je er gewoon niet aan om eerst het theoretische verhaal hierachter te begrijpen. Nou, als je niet weet hoe je een kaart moet gebruiken en je weet niet waar je jezelf begeeft, nou, dan is er eigenlijk geen sprake van een veilige verplaatsing. Nou, dan heb ik het niet over Nederland. Hier in Nederland kom je altijd wel weer op een pad uit en dan vind je de weg vanzelf alweer terug. Het enige nadeel is waarschijnlijk dat je een fix aantal meer kilometers hebt gemaakt dan dat je van plan was. Maar dat is te overzien. In het buitenland dan kun je echt flink verdwaald raken in bepaalde gebieden en flink in de problemen komen. Nou, ik ga het in deze video over een aantal zaken hebben. De kaart in het algemeen, het kaartlezen, dus navigeren met een kaart. En hierin komen een aantal onderwerpen aan bod. En ik zal timestamps toevoegen, zodat je per onderwerp nog even rustig kan terugkijken. Oké, allereerst de kaart. De kaart is een verkleinde weergave van een deel van het aardoppervlak in een plat vlak en geeft door middel van symbolen en kleuren enzovoort een overzicht van het gebied. Nou, je hebt allerlei verschillende soorten wandelkaarten en allerlei verschillende soorten schalen in omloop. Nou, mijn voorkeur gaat uit naar een topografische kaart met een schaal van 1 op 50.000. Oké, schaf een kaart aan van het juiste gebied waarin je je activiteiten wil ondernemen. Nou, sommige gebieden die lopen over in een andere kaart. En dit is echt heel erg nadelig. Want gedetailleerde kaarten zoals deze, die zijn echt duur in aanschaf. Nou, je kunt ook kleurenkopies maken van de kaart, of in ieder geval een gedeelte van de kaart, zodat je een backup hebt binnen je groep. Nou, plastificeer een kaart of stop hem in een kaarthoes zoals deze, zodat hij niet bij de eerste en de beste regenbui aan flarden ligt. En borg hem aan je jas of iets dergelijks, zodat je hem niet verliest. Oké, een schaalverdeling. Nou, wat ik al aangaf, mijn voorkeur gaat uit naar de topografische kaart van 1 op 50.000. Waarom? Hij is gedetailleerd. Alle zaken staan erop die ik nodig heb. En hij is goed afleesbaar. Nou, een schaal. Een schaal is een verhoudingsgetal dat aangeeft hoe de afstand op de kaart zich verhoudt met de afstand in werkelijkheid. Nou, die schaalverdeling die vind je wel weer ergens terug op de kaart, zoals hieronder aan de kaart. Hier staat het 1 op 50.000. Nou, dat betekent dat 1 centimeter op de kaart is in werkelijkheid 50.000 centimeter. Nou, dat is 500 meter. Dus dat betekent dat 2 centimeter op de kaart in werkelijkheid 1 kilometer is. Nou, dat is wel even handig om te onthouden. Nou, hieronder heb je ook nog een schaalstok. Deze lijn is onderverdeeld. Nou, deze geeft aan wat de afstand langs de lijn de werkelijke afstand in het terrein is. Dat is wel een handige tool om te gebruiken. Oké, randinfo. Er is allerlei informatie terug te vinden op de kaart, zoals hier. In welk jaar de kaart is gefabriceerd. Hier staat de wijze waarop de coördinatiesystemen zijn weergegeven. Dit is in dit geval WGS 84. Nou, de kaartzone, nummers enzovoort. Dat is allemaal terug te vinden op de kaart. Randinformatie. Oké, de legenda. Een heel handig hulpmiddel als het gaat om kaartlezen. Hierin staat weergegeven wat alle symbolen op de kaart betekenen. En dit is best wel een belangrijke factor
als het gaat om kaartlezen. Nou, je kunt lang niet alles onthouden wat op de kaart staat. Dus weet je even iets niet wat iets betekent, dan kun je dat dus opzoeken hier in de legenda. Nou, vouw die legenda en die kaart dus dusdanig dat je hem snel inzichtelijk hebt. Dat als je dus iets niet weet, dat je dat makkelijk kan opzoeken. De legenda. Goed, we hebben het net gehad over de kaart in het algemeen. Nou, veel info. Maar nu komt het erop aan, want we gaan het hebben over het navigeren met een kaart. Oftewel het kaartlezen. Nou, allereerst het kompas. Gebruik een kompas om je kaart te oriënteren. Nou, ik draai de kaart altijd mee naar de richting waar ik naartoe verplaats. Ik vind het persoonlijk heel handig werken, maar dat is persoonlijk. Maar hierin is een kompas een heel handig hulpmiddel. Oké, een route uitzetten op de kaart. Het is heel belangrijk dat je van tevoren een goede kaartstudie doet van het gebied waar je naartoe gaat. En dat je de route die je gaat hiken uitzet op de kaart. Zodat je van tevoren al dingen kan filteren waar je tegenaan loopt. En een goede route plant. Zodat je niet tegen verrassingen aanloopt en die van tevoren dus kan onderkennen. Oké, het uitzetten van je route op de kaart. Dat kan je in de praktijk helpen om niet te veel af te wijken van een bepaalde route van A naar B. Zodat je extra kilometers gaat maken. En niet tegen nare verrassingen aanloopt, wat ik al aangaf. Nou, het dwingt je dus van tevoren om een goede kaartstudie te doen. En hierin kun je tegen bepaalde zaken aanlopen. Nou, één daarvan is, dat zijn rivieren. Probeer het oversteken en het doorwaden van rivieren te voorkomen, tenzij je echt niet anders kan. Zoek een alternatieve route indien mogelijk. Nou, mocht je jezelf op een berg begeven, dan is het heel verleidelijk om een stroompje naar beneden toe te navigeren, te volgen. Nou, dit is echt allesbehalve een goed idee, want water volgt van nature de makkelijkste weg naar beneden toe. Dus de kans is echt heel erg groot dat je tegen een waterval of een te steile wand aanloopt. Nou, dit wil je dus niet, dus probeer dit ten alle tijde te voorkomen door een goede alternatieve route te plannen. Hoogteverschillen, relief. Nou, hoogteverschillen kunnen het je knap lastig maken om een bepaalde route van A naar B te volgen. Dus hou hiermee rekening tijdens het uitzetten van je route. Oké, het intekenen van een route op je kaart. Ik gebruik altijd een stippellijn en die zet ik naast de route neer, niet op de route, zodat ik het goed kan lezen wat er nog op de kaart staat. Als je er overheen kleurt, dan zie je niet meer wat er op de route zit. Oké, ik teken nooit een route rechtstreeks op de kaart zelf. Ik maak gebruik van plakband, daar teken ik dan de route op in. En daaroverheen doe ik nog een laagje plakband. Niet dat tijdens een regenbui de route van de kaart is weggespoeld. Ik teken dus nooit op de kaart zelf. Dit omdat ik de kaart wil hergebruiken. Misschien moet ik de volgende dag wel een hele andere route intekenen op hetzelfde gedeelte. Nou, you name it. Stel je voor, ik heb een foutje gemaakt. Of ik wil een aanpassing doen op een route. Dan is dit een manier om dat makkelijk te kunnen doen. Ik heb hier een route ingetekend op de kaart. Beginpunt, eindpunt. En dan is het wel handig om te weten hoe lang de route is. Dus hoeveel kilometer. Nou, ik ga in deze video 2 manieren aanhalen waarop je dit kunt opmeten. Eén daarvan is door middel van een touwtje. Leg het touwtje aan het beginpunt, startpunt van je route. En dan kun je op deze manier door middel van het touwtje de route opmeten.
is soms een beetje behelpen. Nou, dan pak je de schalstok van de kaart erbij. Leg je het koordje dan langs. En dan zie je dat de route ongeveer nog net geen 4 kilometer is. Dat is optie 1. Nou, optie 2, dus door middel van een papiertje, is in mijn ogen iets nauwkeuriger. Nou, ik leg het papiertje aan het begin van de route en dan zet ik elke keer streepjes. Nou, ik pak wederom de schalstok. Ik leg het papiertje ernaast, netjes op de 0. En we rempel. Ik zie dat de route precies 4 kilometer is. Dus deze methode is ietsjes nauwkeuriger. Terreinkenmerken en markante punten. Nou, dit zijn hele belangrijke items als het gaat om kaartlezen. Nou, terreinkenmerken en markante punten zijn markante zaken die op de kaart staan, die je makkelijk in het terrein kan terugvinden. Om je te helpen bij het oriënteren of het navigeren. Een kenmerkend terreindeel kunnen zijn wegen of paden. Die zijn redelijk markant. Maar verplaats je over een pad of over de paden, ga dan niet afslagen tellen. Ja, dit is een veelgemaakte fout, maar niet alle afslagen en paden die staan op de kaart. Dus daar kon je nog wel eens een keer bedrogen uitkomen. Nou, rivieren of meren, ook erg markant. Zoals hier op de kaart. Een boomgrens. Nou, een boomgrens is ook heel duidelijk zichtbaar op zowel de kaart als in het terrein. Dus ook heel erg handig om te navigeren. Oké, een aantal voorbeelden van markante punten. Nou, denk aan infrastructuur, hoogspanningsmasten, kerktorens, torens, boerderijen en ga zo maar door. Nou, die kun je allemaal gebruiken als markant punt. Maar denk ook aan een bergtop. Deze wordt meestal aangegeven door middel van een stip op de kaart. En daarmee komen we meteen op het volgende onderwerp. Hoogtelijnen. Nou, een gebied kan allerlei bergen en dalen hebben. Nou, die hoogteverschillen die worden op de kaart aangegeven door middel van hoogtelijnen. Zoals je hier ziet. Al deze lijntjes hier. En de punten met een gelijke hoogte, die worden door middel van een doorlopende lijn, worden ze met elkaar verbonden. Nou, op de kaart kun je door middel van deze lijnen dus een vorm in het terrein lezen en zien. Nou, het interpreteren van hoogtelijnen is echt niet eenvoudig en vereist de nodige ervaring. Is ook mijn persoonlijke ervaring. Je kunt te maken krijgen met steile wanden, dalen en heuvels enzovoort. Nou, deze hebben allemaal hun eigen hoogtelijnenverloop. Oké, ik heb als voorbeeld hier een schets gemaakt. Een kleine berg ingezoomd, dus uitvergroot. En dan zie je hier allerlei lijnen, allerlei hoogtelijnen. Nou, dan heb je hier de MSL, de Main Service Level. En tussen elke hoogtelijn er zit 20 meter. Maar hierbij wil ik alvast een flinke waarschuwing geven. Het wil niet zeggen dat het terrein tussen deze twee hoogtelijnen dat vlak is. Het terrein kan in werkelijkheid echt flink tegenvallen. Ja, met wat je dacht op de kaart te zien. Nou, verschillen van minder dan 10 of 20 meter, die zie je dus niet terug op de kaart. Daar komt het door. Nou, waar hoogtelijnen dicht bij elkaar liggen, hier, dan kun je een steile helling verwachten. En op plekken waar de lijnen echt dicht tegen elkaar aan liggen, dan kun je zelfs een steile wand verwachten. Nou, dat probeer je dus te vermijden. Dus dit is heel steil. Nou,
liggen de lijnen wat verder uit elkaar, zoals hier, dan heb je te maken met wat meer glooiend terrein. En dat is over het algemeen wat beter begaanbaar. Nou, om jullie een indruk te geven hoe deze berg eruit ziet, en let daarbij met name op, hier liggen de lijnen dus dicht bij elkaar, is het steil terrein. En hier liggen ze wat verder uit elkaar. Dan heb je wat meer te maken met wat glooiender terrein. Heb ik nog een schets gemaakt. Die ziet er zo uit. Nou, hier zie je heel duidelijk de steile kant van de berg. En hier loopt hij geleidelijk aan wat glooiender naar beneden. Main service level. En hier vind je alle hoogtelijnen weer terug. En hier de top van de berg. Oké, next. Het vinden van een bepaald punt. Nou, ik ga 3 methodes aanhalen waarbij je de kaart kunt gebruiken om te navigeren naar een bepaald punt. En één daarvan had ik al benoemd en dat zijn markante punten. Kijk, ik heb wederom een schets gemaakt. Ik verplaats me door glooiend terrein heen over deze route naar een bepaald punt. Je kunt markante punten waarover we het hebben gehad, kun je gebruiken om bij je bestemming te komen. Nou, dit doe je eigenlijk als je je eindbestemming niet kan waarnemen. Dus je kan je bestemming nog niet zien. Nou, pak een markant punt wat in de richting van je bestemming ligt. Nou, verplaats daar naartoe. Zoals in dit geval, even als voorbeeld, een oude toren. Nou, eenmaal daar aangekomen, dan kun je jezelf weer oriënteren om uiteindelijk bij je bestemming te komen. Nou, met deze methode voorkom je dat je in de verkeerde richting gaat zoeken. En kun je door minder nauwkeurig werken, kun je uiteindelijk bij je bestemming komen. Kijk, de volgende methode noem je handrailing. Nou, deze methode die gebruik je indien je slecht zicht hebt en niet ver kan kijken in het terrein. Misschien door mist of door slecht weer. Nou ja, dan kun je dus de methode handrailing gebruiken. En hierbij volg je de aanwezige terreinkenmerken om bij je punt te komen. Nou, kijk goed op de kaart welke terreinkenmerken je kan handrailen. Nou, in dit geval ga ik eerst dit stroompje handrailen. Vervolgens ga ik het pad handrailen en hier de hoogspanningsmasten om uiteindelijk naar mijn punt te komen. Oké, de volgende methode is voor in de bergen. Dat noem je contouring. Ik begeef me hier en ik moet deze richting op verplaatsen om naar mijn punt te komen. Nou, vanaf hier naar de andere kant van de berg is ongeveer 2 kilometer. Maar dit is simpelweg te steil om vanaf hier zo naar daar te gaan. Nou, dan kun je ervoor kiezen om een hoogtelijn te volgen. Nou, dat is dan 8,5 kilometer even als voorbeeld. Maar je volgt de hoogtelijn net zo lang totdat je op dezelfde hoogte van je bestemming uitkomt. Dus vanaf hier, vanaf dit punt, kun je uiteindelijk naar je punt, naar je eindbestemming verplaatsen. Goed, taaistof. Ik hoop dat de video duidelijk was en dat je je aandacht er een beetje bij kon houden. Sommige aangehaalde zaken uit de video die kunnen in de praktijk echt vies tegenvallen. Nou, dit is gewoon een kwestie van ervaring opdoen door veel in de praktijk te doen, te beoefenen. Nou, laat vooral een reactie achter en voel je vrij om te liken en te abonneren. Hiermee steun je geheel vrijblijvend mijn kanaal. En dan zeg ik graag tot de volgende keer. Stay safe. Tot de volgende. Mooi.